Ik herinner me nog de dag en de datum, 1 oktober 1995. Toen mijn vader mij in de ochtenduren bij de politieschool te Rio Canario op Curaçao heeft afgezet. Juli 1997 was het zover. Ik arriveerde op Bonaire. Als zoon van een Bonaireaanse moeder voelde ik me meteen thuis. Mijn eerste mentor was hier de heer Ibi Stasi. Die zit ook ergens. Toen al een ervaren politieman die mij goed had begeleid. En zeer waardelijke normen en waarden van het politiewerk had geleerd. Ibi, een dank hiervoor. Binnen het korps heb ik verschillende afdelingen en verschillende functies mogen vervullen in de afgelopen 25 jaar. Ik ben nog van de tijd, toen ik net op Bonaire kwam, dat de politie de ambulancedienst deed en de brandweer ondersteunde met het blussen van branden als die te groot waren. Mooie tijden. Sinds 2010 is de schakeling gekomen. Natuurlijk is er binnen elke organisatie punten waarover verschillend wordt gedacht. Dat is ook goed en gezond voor een organisatie. Een ultieme scenario voor mij is dat ook iedereen zich voldoende vrij moet voelen om hun gedachten en meningen openlijk te kunnen delen binnen onze organisatie. Voor jullie sta ik hier met heel veel trots. Dit is gisteren bij de afscheid van de heer Rosales al genoemd door zijn dochter. Net als mijn voorganger, de heer Rosales, 6 jaar geleden ook zonder grijze haren stond. Met veel energie ga ik samen met mijn collega's en ketenpartners de 3 eilanden waarvoor wij verantwoordelijk voor zijn, leefbaar houden, veilig houden voor alle bewoners, bezoekers van onze mooie eilanden. Dank u wel.